Grut en zeldzaam is de oehoe. Nederland had maar zo'n breed perkers in het wild en die zitten in het zuidesten. Ontsnapte exemplaren komen vaker voor. Deze had een brutsen juk. Zonder help hier het net redden. En je kan zien dat hier een aardebreuk zit en hier ik. Er is alweer kalkweefsel omheen kwam en het is alweer aan het hele. Dus hij had notiert nodig om bij te komen. En dan kunnen zijn jukken weer uitslaan, ont wel 2 meter breed. Bot intimiderend voor de mensen die het onvallen waren bij de Lauwersmaar. Dat wie een wiefke, die reageerde heel bot op man, dus die zocht het contact op. En daarmee waren een protte mensen benauwd voor het beestje, want hij skeerde over hun holle heen. Dus ja, hij had nogal wat bekendheid gekregen, die oele. Dus toen er een oele vonden, toen zeiden ze van, nou ja, je zit er, nou maar hem vangen, want dan is er weer te plak. Want dat ging om een ontsnapte vogel. Dus vandaar dat wij toch een gauw uitzet binnen richting het Lauwersmaar om de vogel te vangen. Dus het is dan nou weer veilig? Nee, helaas, het is een onroele. Hoe dat? Ja, dat is de bijzonderste van alles dus nog. Dit bleek de mansje te wezen. Het wiefke wat in het nijswist had is een ringen en duidelijk een wiefke. En dit is een mansje en had geen ring, had geen chip. Dus waar tussen waar komt is een groot rietsel. Want 2 ontsnapte oehoes, dat is toch wel heel bijzonder dan, hè? Dat vinden wij wel, maar aan de andere kant hebben wij begrepen dat er eerlijk zijn 24 oehoes ontsnappen. Dus er vleert nogal meer rond dan dat wij weten. Als de reuze oele weer opknapt is, willen ze hem het liefst uitzetten in het Lauwersmaargebied. Maar dat mag alleen maar als wis is dat er wild is. Oors is de oehoe veroordeeld tot de kooi.